Ladies and gentlemen, it's your boy Ponga, it's your boy Kya, it's your Kabazi. Jij moet je chappie nou, chappie je ding nou. Die me je chappie op in je lompje. Laat ik die chappie slap, ik ga nomfrit. Chappie op, kopen op, chappie op, chappie op, Ponga, Charlie, chappie op. Dames en heren, we zijn nog steeds in Stellenbosch. Ja. Ons het net een tukselkie bijgekregen. Dat is een chappie. Is het een tuksel of een tuksel? Een tuksel. Die MC wat je nog aan brengt. Als een man wat met woorden kan spelen. Hij kan Makkelijk. Cross. Hij kan om Strijd. homofonen, Roemofonen. synonyms, Genoems. antonyms, Banoenen. blanonyms. Zeg net wat die shit bij geeft, joh. Niemand anders zegt. My boy, verboden. Bro. Hij zegt. Mijn ouders was weer bij en ik kom in die seat te wees. Ja. Jullie kon die beat net te spelen en nog een wees het een man met die woorden kan bijgen spelen. Nee, bij gaan man. spelen om op die beat, wat is je nog gaan geven? Ik zal Ja. ze man. Ik zal Ons ze man. zoeken reality. Ons zoeken reality vibe. Zijn klaar voor Iets wat je gaat gepanst. Als je klaar je gezicht gewassen en ze kijken in die spiegel, wat je denkt aan die dingen wat je nog gaan zien. Zie je niet goed wat je zomaar niet, die loopt niet. Iets wat je lopen dan. Lopen dan. Lopen dan. Voor die gezicht was. Je gezicht was nou lopen dan. Man, als het me niet wat ziet, die plek wordt van niet die wat ziet genomen mensen. Gewoon die beat. Luister om. Als ik gitaar niet ingezet heb. Het is een string nog niet. Ik ga in de meeste gitaren bij gezet. En als het trompet. En dan. Ja. Hij is eetbaar. Hij is eetbaar. Insteekbaar. Zitbaar. Eetbaar. Als ik. Als ik. Wat toch? We gaan ze dimmen, ja. Mag toe je oor. Ze woorden wat van toeval boer. Ze spreiden wat in die harten van slaven woont. Ze waters waar is es, waar een levensstroom. Zo vrij is ik, als ik spreek oor een microfoon. Zo, ja. Ja, ik ene toch zijn kruisne. Mijn kat was speestoos om vindt in die duister. Zo, Piet omgeknipt terwijl hij slijmen. Want die bruises wat het los gaan veel dieper als die snijden in. Die paas wil mij begraven in mijn passagier. Maar de super science wat draait zit die toemse manier. Soos hoop wat die maan in die nacht en gier. Zo zal die van nog eenmaal ook die zon beleef. Zo skeren wat net hang in die donker van jouw atmosfeer. Die glitter wat die beauty in die handen van die unknown hier. Zo vrij is ik om die nacht net uit mijn oor te vier. Om morgen aan te vat met die vrijheid waarvan mijn gister weer is. Zus. Kijk je ons is. Ons is. Ja. Kijk je kia, ik het zei. Kijk je ons is. Bonga, kijk je. Ja, Ons is. Nou hoor, wat is ons? Ja, ons is een powerhouse, een massa force, a cloud by day wat water zo, a fire by night wat wacht kan nou. Ons blaas leven in een duizend kops. Kom ons bij Soelis Oorse woestijnse doos. Want ons is, ja, ons is. Ons is, jylle weet wie ons is. Ons is, jylle weet wie ons is. Kom eens van de huis toe man. Verboden Kom, foto's kijken. onze spedels in die handen van de wezenkind. Soos die antwoord wat meer as tranen van vreugde bring beloftes. Wat uit die monde van profete kom, so bring ons woede lig in die mistigheid van die nieuwe jouwers. Soos die sand wat die see omring, soos dooies wat die lewe najaag by je versegeling. En soos soldaten wat nieuwe land verkend, so bring my woorde lewe geskrewe deur elke blaai en pennis. Die oortuiging wat my hart verklaar, die vernieuwing van elke stel as jy die krag verstaan. Dis soos stemme wat verklaar, dis Armageddon. Soos elke woord van die in elke pennen, waarmee ons die mure skryf. Soos die skrif dit verklaar, gevind in elke feit. Dat die wat soek moet maar soek, want ek het klaar gekry van die waarheid dat de Superman reside in my. Weet jylle wie? Ja, Ons is, kan jylle raai? Ons is, weet jylle wie? Ons is, kan jylle raai? Want ons is, ja, a powerhouse, a massa force, a cloud by day wat water zo, a fire by night wat wacht kan nou, ons blaas lewe in 'n duizend koops. Kom ons wys hoe les ons 'n woestynse doos. Ja. Baie dankie dat 'n man hier kon wees in die Oh, WhatsApp. dankie vir dit. Baie dankie dat jy in Stellenbosch is. Baie mense. Dankie vir dit. Hij was zo right geweest niet. Huh? Hoe zit het? Hoe Nee, hij zit is zo right, hè? Hij is zo right? Hij was zo right. Huh? Je moet eens Ja, maar duidelijk is het. Nee. Hij was Hij was zo. Nee.
Is dat right? Hij man is morsig. Kijk eens, nee? Zeer Go in.